Een goedemorgen, Kruidnagel en Kruidnagel Linneke. Hier samen zegt we dat geen lied. Met Kruidvis de ganzen dag, God zal niet. Bij basisschool De Kruidvis werd vrijdagochtend het nieuwe jeugdgezelschap voor carnaval gepresenteerd. Onder toeziend oog van het trio van de Pielhaan werden Quinn van Daal en Nis van den Berg gekroond tot prins en prinses van de Venraische School in Landweert. Wat hebben wij hier voor jullie? Het nieuwe paard. Kom even naar voren. Prins Quinn en prinses Lis. Had je het verwacht? Eigenlijk niet, nee. Ja, wat heb je moeten doen om prins te worden? Wij moesten een filmpje maken en dan doorsturen naar school. Dan kon de school stemmen en dan zoveel stemmen die wij prins en prinses. En toen je je naam hoorde, wat dacht je toen? Ik dacht, ja, ik was in mijn hoofd in één keer super blij. Ik dacht, ja, ik ben het. Mijn zus is het ook vorig jaar geweest. Dus het is eigenlijk heel leuk om nou. Het blijft een beetje de familie dus. Ja, weet je wel. En nou nog ons klein zusje die nou in groep 3 zit. Als die het nou ook nog wordt, dan is het al helemaal leuk. En jij Lis, had je het verwacht? Niet heel erg, niet echt zeg maar. En wat moesten jullie doen om prinses te worden? Wij moesten ook een filmpje maken en ja, dat ging dus goed. En dan ja, de meeste stemmen die is dan een prinses. Dus ja, dat heb ik gedaan en dan ben ik geworden. En toen jij je naam hoorde, wat dacht je toen? Ik dacht, oh maar die anderen die hebben ook wel goed gedaan, maar ik vind het natuurlijk ook wel heel leuk dat ik ben. Dus ja. Ja, en toen mocht je ook nog je adjudant kiezen. Pas al snel, wist je al meteen wie je zou kiezen? Ja, dat had ik al opgeschreven op een briefje. En dat is meisje, want dat is mijn beste vriendin. Dus meis, toen je jouw naam hoorde, was voor jou geen verrassing? Ja, soort van niet, nee. Ja, ik snapte het wel, een beetje wel. Dus. En dan vond je het eerst jammer dat je afvalt, maar nu ben je alsnog heel blij, denk ik. Ja, ik vond het ook wel heel leuk. Of zei ik vanaf het begin al, ik vind adjudant ook gewoon keileuk, want je gaat ook gewoon mee. En ja, dat is ook gewoon keileuk. En wat verwacht je ervan? Ja, dat het leuk wordt. Ja, wat dacht jij toen? Wist jij dat je adjudant zou worden van prins Quinn? Dat vroeg je aan mij en ja, ik zei ja. En nu ben ik het ook geworden. Dat is wel leuk. Ja, jullie moesten 5 opdrachten doen hè? Voor het bekendmaken. Wat moesten jullie precies doen? Ja, dierengeluiden maken. Daarna was dat paarden, kippen voeren. En als laatste, de laatste 4 waren over de kruiwagenrace-achtig. Ja. En ja, wat mag jij ervan nog, dadelijk? Dat we een leuke carnaval met z'n vieren ervan maken. Maar het lukt toch? Ja, zeker gaat dat denk ik wel lukken.